Hallo vriendjes, vandaag gaan we een geweldig avontuur beleven. Ik ga het spannende verhaal van Disney's The Lion King voorlezen. Laten we beginnen. Van de kleinste mier tot de grootste olifant. Ieder levend wezen maakt deel uit van de grote kringloop van het leven. Mufasa's plek was die van de koning der leeuwen. Sarabi was de koningin. En een pasgeboren welp, Simba zou op een dag zijn vaders plaats innemen als de leeuwenkoning. Het was een belangrijke dag. Rafiki, de wijze baviaan, tilde de kleine Simba de lucht in en besprenkelde hem met stof. Zo werd Simba welkom geheten als toekomstige koning in de grote kringloop van het leven. Scar, een magere leeuw met zwarte manen en de broer van Mufasa, was niet bij de plechtigheid aanwezig. Hij was er niet blij mee dat Simba de volgende koning zou worden. Hij wilde zelf koning worden en over het land regeren. De tijd verstreek en Simba werd groter. Op een morgen nam Mufasa hem mee naar de top van de Koningsrots. Kijk, Simba, zei hij: alles wat het licht behoort, behoort tot ons koninkrijk. Wauw, antwoordde de jonge leeuw vol en zag. Simba tuurde naar de horizon. En dat stuk daar in de schaduw dan? Dat ligt achter onze grens. Daar mag je nooit heen, Simba, waarschuwde Mufasa. Op de weg terug kwam Simba zijn oom Scar tegen. Oom Scar, raad eens. Op een dag word ik koning van de koningsrots. Mijn vader heeft mij net ons hele gebied laten zien. Nou ja, het hele gebied. Behalve het schaduwland. Daar mag ik niet naartoe, zei mijn vader. Dat is zo, zei Scar sluw. Daar heeft hij helemaal gelijk in. Een olifantenbegaafplaats is geen plek voor een jonge prins. Alleen de moedigste leeuwen gaan daarheen. Scar verwachtte wel dat Simba zijn moed zou willen bewijzen. Hij zei dan ook niets toen Simba naar zijn vriendinnetje Nala rende om haar mee te vragen naar de olifantenbegaafplaats. De vrienden renden spelend over de vlakte en tuimelden over elkaar heen. Zo belanden ze in een donkere ravijn, waarvan de bodem bezaaid was met olifantenschedels en botten. Wat is het hier eng? fluisterde Nala zenuwachtig. Kom op, zei Simba, we gaan op onderzoek. Zazoe, Mufasa's trouwe raadgever, was ongerust en ging op zoek naar de welpen. Toen hij ze gevonden had, waarschuwde hij: "Jullie zijn veel te ver weggegaan. Dit gebied hoort niet meer bij het koninkrijk. Het is hier gevaarlijk." <laughs> er klonk een vreemd gelach. Het waren de drie hyena's: Panzai, Shensi en Ed, die uit de schedel van een olifant tevoorschijn kropen. Zazu probeerde de welpen tegen de hyena's te beschermen. En zei op een dreigende toon dat hij de raadgever van de koning was. Toen besefde de Jena's onmiddellijk dat Simba niemand minder dan de troonopvolger was. Ha! Wat een vorstelijk maal! ik de ban zei van de lach. En de drie Jena's sprongen op en openden de jacht op Simba en Nala. Plotseling deed een donderende bril de botten en stenen trillen. Het was de bril van Mufasa, de leeuwenkoning. De doodsbange Jena's wist niet hoe snel ze weg moesten komen. Die avond had de wijze Mufasa een goed gesprek met zijn zoon. Moedig zijn is niet hetzelfde als je in de nesten werken. Bab vroeg Simba opeens: "Wij blijven altijd samen, toch?" Mufasa keek omhoog naar de sterrenhemel. "De grote koningen uit het verleden waken over ons vanuit de sterren," zei hij. "Mocht je ooit alleen voelen, weet dan dat de koningen er altijd zullen zijn om je te helpen en ik ook." Scar was vreselijk boos op de hyena's, omdat ze Simba hadden laten ontsnappen. Maar hij gooide het met hen op een akkoordje. Als zij hem zouden helpen om toch koning te worden, mochten de hyena's van Scar het koninkrijk beheersen. De volgende dag bracht Scar Simba naar de kloof. En hij beloofde de Welp een geweldige verrassing als hij zou blijven wachten op de rots. Scar ging snel de hyena's waarschuwen. De verrassing bleek een stampende kudde wilde beesten te zijn. Die werden opgejaagd door de hyena's. De aarde trilde. De wilde beesten renden precies naar de plek waar Simba zat te wachten. Hij probeerde zich in veiligheid te brengen. Snel klom hij in een boom, maar de tak boog door onder zijn gewicht. Net voordat Simba zou vallen en onder de hoeven van de wilde beesten terecht zou komen, schoot Mufasa te hulp. Hij greep Simba in zijn nekvel en zette hem op de rand van een rots. Maar plotseling viel Mufasa terug in de stormloop en Simba zag hem verdwijnen tussen de donderende hoeven geweld. Toen de kudde was verdwenen, vond Simba het levenloze lichaam van zijn vader, beneden in de kloof. Wat Simba niet wist, was dat Scar zijn vader het laatste duwtje had gegeven. Als jij niet in de nesten had gewerkt... Had de koning nog geleefd? Loog Scar, die opdook naast de verdrietige Simba. Hij probeerde me te redden, snikte de leeuwwelp. Het was een ongeluk. Ren weg, Simba, zei Scar. Ren weg en kom nooit meer terug. Scar keek hoe Simba zich uit de voeten maakte. Toen stuurde hij de jena's op Simba af om hem te doden. Maar toen de Jena's hem de savanna op hadden gejaagd, stopte ze. Dit overleeft hij nooit, zeiden ze tegen elkaar. Ze keerde terug naar de Koningsrots, naar hun nieuwe koningskar. En inderdaad, onder de brandende zon, zonder enig voedsel of water, had Simba het niet gered. Zonder twee hele bijzondere schepsels: Timon, een snel sprekende meerkat, en Pumba. Een goedmoedig wildzwijn. Timon en Pumba hadden medelijden met de leeuwwelp. Ze namen hem mee naar een jungle en leerden hem de filosofie van Timon, Hakuna Matata, wat geen zorgen betekent. Ze leerden hem ook insecten eten. Simba probeerde zijn verleden te laten rusten, maar op een heldere nacht herinnerde de sterren hem aan de oude koningen en aan zijn vader Mufasa. Op een dag werd Pumba achtervolgd door een leeuwin. Nala, riep Simba. Simba, zei de leeuwin. Simba, ik dacht dat je dood was. De twee vrienden omhelsten elkaar en Nala vertelde dat het koninkrijk onder de vrede koning Skar een nare plek was geworden. Er was nauwelijks voedsel en water en de dieren kwamen bijna om van de honger. Maar Simba weigerde om met Nala terug te gaan en zijn plek als leeuwenkoning in te nemen. Hij voelde zich nog te schuldig over wat er met Mufasa was gebeurd. Die nacht zocht de wijze oude Rafiki Simba op. Hij nam Simba mee naar een vijver. Simba zag zijn vaders gezicht in het water weerspiegelen. Plots hoorde hij ook zijn vaders stem: Simba, kijk naar jezelf. Je bent mijn zoon en de enige echte koning. Je moet je plek in de kringloop van het leven innemen. Aangemoedigd door de woorden van zijn vader ging Simba terug naar het koninkrijk om de valse koning te ontmaskeren. Zijn vrienden Nala, Pumba en Timon volgden. Het verbaast me hier levend vormen te zien, sneerde Scar toen hij Simba de koningrots zag naderen. Ik kom mijn plek als koning innemen, verklaarde Simba. Met een boosaardige brul drong Scar Simba naar het randje van de rots. Simba deed zijn uiterste best om niet weg te glijden de diepte in. Scar boog zich naar hem toe en verluisterde. Ik zal je mijn kleine geheimje vertellen. Jij hebt je vader niet gedood. Dat heb ik gedaan. Simbas hart werd verscheurd door de woede en plotseling vloeide de kracht van tien leeuwen door zijn bloed. Soepel trok hij zich omhoog en sprong boven op Scar. Het gevecht begon. Nala vocht samen met de andere leeuwinnen moedig tegen de hyena's. En zelfs Pumba en Timon streden dapper mee. Het gevecht duurde voort tot de laatste Jena wegrende van de Koningsrots. Simba achtervolgde Scar tot aan de top van de Koningsrots en zette hem klem. Scar riep: Heb medelijden met me, laat me leven. Wegwezen, Scar, gromde Simba. Nu is het jouw beurt om weg te rennen en nooit meer terug te komen. Maar toen Simba zich omdraaide, viel Scar aan. Als een bliksemschicht, zo snel gooide Simba zijn oom de lucht in. Over de klif naar de hongerige Jena's beneden. Het gruwelijke regime van Scar kwam ten einde en Simba nam zijn plek in als de echte leeuwenkoning. Koning Simba en koningin Nala kregen al snel hun eerste eigen leeuwenwelp. En bovenop de koningsrots werd hun kindje in de handen van de oude wijze Rafiki. Besprenkeld met stof om haar welkom te heten in de grote kringloop van het leven. En dat was het verhaal van Disney's The Lion King. Wat vonden jullie ervan? Ik hoop dat je ervan hebt genoten. En blijf kijken voor meer leuke verhalen. Tot de volgende keer!